Dat hij Luka Zahovic komt zoeken, dat wisten wij zo. Maar dat er nog een spits bij komt zoeken, wie wil een verrassing. Nou, we hebben lange tijd inderdaad de jongens, dat is niet één, Henk Veerman, we hebben ook nog Belg Amersfoort, Pascal Huze, die is geblesseerd geraakt. De kans gegeven om te laten zien. Nou, we gaan nu de competitie in straks en wij vinden het met z'n allen wenselijk dat er versterking bij komt. Ja. En hoe komen jullie nou met Mitchell tevreden? Ja, we zochten iemand die vooral doelpunten kan maken. Hè. Nou ja, dan zijn er een paar kandidaten. Hij heeft bewezen, ondanks iets wat geringer speelt bij Feyenoord, heeft hij toch bewezen dat hij een redelijke record heeft wat betreft scoren. En nou ja, dat willen we graag, dat zoeken we. Nou, vandaar de keuze voor Mitchell. Mitchell tevreden komt oer van Feyenoord. Letterlijk in dit geval, want van een mond stiet hij daar nog op het trainingsveld. Hij is trouwens, liek als zijn heid, Ujiri. Bij Feyenoord speelde hij in 34 wedstrijden en scoorde hij over keer. Maar bij de Rotterdammers weer die zijn basispakket en dus weer die Volta onder een nieuwe club. Ja, ik denk Heerenveen is natuurlijk een hele mooie club. Ik kom hier om te spelen en nogmaals om hier mijn doelpunten te maken. En ja, de keuze heb ik gewoon gemaakt uit gevoel. Ik vind het een hele mooie club. De mensen zijn leuke mensen hier. De groep is altijd een hele goede groep Heerenveen. Dus ja, dat is zoals mijn keuze. Zo heb ik mijn keuze genomen. Luka Zahovic is jongetje hier en komt oer van NK Maribor. Daar speelde hij al mooi in de Champions League waarin hij zelf scoorde. Luka is de zoon van Zlatko Zahovic, de jonge Cruyff van Slovenië, een grote voetballer. Hij zal voorin deze Luka Zahovic, de concurrentie jongen maken van de plakken voorin. I played striker in a 4-4-2 formation in Maribor, where the club I come from. I've also played wide or a little bit more pulled back and in the younger when I was younger in the national teams, but most primarily as a striker.